ik ben eigenlijk voor mijn gevoel net begonnen met het schrijven van muziek. En dat is best wel kwetsbaar als je daarmee de wereld ingaat. En om dan genomineerd te worden voor zo'n prijs, ja, dat geeft me wel een soort van extra vertrouwen om verder te gaan. Dus in die zin is het wel belangrijk voor mij. Sometimes I just need a little time alone. Spend it on my own, feeling right at home. No talking on the phone, just being on my own, on my own, being on my own. I just wanna feel it, you. Jazz, R&B, soulvolle pop en breekbare teksten. Vorig jaar kwam het allemaal samen op Insulated, de debuut-EP van zangeres en songwriter Anahita. Eigenlijk vanaf mijn 18e, toen ging ik voor het eerst naar Pinkpop. Eigenlijk best wel laat. Ik was altijd heel erg into R&B en hip-hop en jazz en soul. En ja, op een gegeven moment zei een vriendin van mij, ga je mee naar Pinkpop? En ja, is dat wat voor mij? Dus ja, ik ging daarheen en ik kwam eigenlijk in het paradijs terecht, voor mijn gevoel. En ja, toen dacht ik ook van, ja, ik wil ook op dat podium. En eigenlijk, als ik daarover terugdenk, vroeger toen ik jonger was op de basisschool, wilde ik altijd op het podium dansen en zingen en dansjes bedenken met vriendinnen en zo. Dus ik vond het eigenlijk altijd wel heel leuk, maar ik was nooit zo bewust van dat ik dacht, ja, daar ga ik later iets mee doen of zo. I'm a morning person. You light up the night. I search for peace and silence. You always wanna hang out tight. Then suddenly we click, our souls collide. We're vibrating at a higher frequency. Yeah. Oh. Heb je het? Ja, dus toen na Pinkpop toen zijn we een band gestart. En toen gingen we liedjes schrijven en zo. Het was eigenlijk allemaal heel erg... ja, we deden dat gewoon. En wat optredens zo in de regio. En ja, daarna, zoals dat vaak gaat natuurlijk, toen viel het allemaal uit elkaar. En toen gingen we allemaal onze eigen weg. Toen ben ik heel veel covers eigenlijk gaan zingen. Dus met een soulband hebben we toen echt wel heel veel op podia gestaan. Toen ben ik daar ook mee gestopt, omdat ik dacht van ja, ik wil eigenlijk mijn eigen verhaal vinden, mijn eigen geluid vinden. En toen heb ik een tijdje ook niks gedaan, maar ben ik wel altijd thuis blijven schrijven. En ik denk nu ongeveer 2 jaar geleden, toen dacht ik heb zin om echt zelf muziek te gaan uitbrengen. Dus en daarom zitten we nu hier, denk ik. Oké. Waar ik altijd op terugval, dan is het sowieso Amy Winehouse. Ik denk, ja, toen ik met haar muziek in aanmerking kwam, dat raakte me zo diep. Dat denk ik nog nooit een andere artiest heeft dat bij mij teweeg kunnen brengen, denk ik. Maar ook bijvoorbeeld Alicia Keys, waar ik toen ik als zeg maar 16-jarige al heel veel naar luisterde en nu nog steeds. All the time you've been on my mind. Oh, could you give me some kind of sign? What you doing to me? Although I'm feeling fine, you keep me up at night. All the time you're on my mind. Oh, on cloud nine. Boy, you got me feeling insecure. It never ever felt so pure. My girls say, babe, now don't you trip, no. When you come round, I must admit
Nou, de eerste keer dat ik op het podium stapte, vond ik echt heel erg spannend. Maar ik merkte wel meteen van, oké, dit is echt iets wat ik graag wil doen. Dus, en waar ik beter in wil worden of zo. Maar ik ben wel iemand die nog steeds heel onzeker kan zijn. En dus ik vind het soms ook wel gek dat ik eigenlijk op zo'n podium wil staan. Want ik ben ook best wel bezig met de meningen van anderen. En ik probeer dat te veranderen. Maar ja, dat is iets wat me elke keer toch wel overvalt. En dat je daar dan staat en dat je denkt, wow, shit. Dus ik heb echt wel podiumangst. Maar ik merk wel doordat ik het vaker aan het doen ben, dat ik steeds meer plezier in krijg. Dus het is een soort van haat-liefde verhouding eigenlijk. Van de ene kant vind ik het heel erg leuk en van de andere kant vind ik het echt doodeng. Dus ja. Sometimes I just need a little time alone. Spend it on my own. Feeling right at home. No talking on the phone. Just being on my own. On my own. Being on my own. Mijn verhaal is wel, wees jezelf en durf ook kwetsbaar te zijn. Durf ook de mindere kanten van jezelf te uiten en je gevoelens. Want ik heb wel het idee dat daar meer ruimte voor mag zijn in onze wereld. Dus ja, ik hou zelf ook wel heel erg van hele pure, soulvolle muziek, waarin het niet per se gaat over ja, kijk mij eens stoer doen of zo, maar meer van, ja, wat voel ik vandaag of zo. Ja. 2020 was voor mij een heel productief jaar eigenlijk op muzikaal gebied. En ik heb nog nooit zoveel muziek geschreven, nog nooit zoveel gezongen, maar wel allemaal natuurlijk thuis in mijn eigen kamertje. Dus ik hoop dat heel erg ook vanaf nu voor het publiek te gaan doen. Is out there someone who cares? I don't always gonna love you and swear. Somebody's gonna love you for who you are. Somebody's gonna love you. Show that you're a star. Ja, nee, dat ik genomineerd ben voor de Limburgse Popprijs is voor mij wel belangrijk, omdat ik ben eigenlijk voor mijn gevoel net begonnen met het schrijven van muziek. En dat is best wel kwetsbaar als je daarmee de wereld ingaat. En om dan genomineerd te worden voor zo'n prijs, ja, dat geeft me wel een soort van extra vertrouwen om verder te gaan. Dus in die zin is het wel belangrijk voor mij. Wat is het grootste doel? Ja, het grootste doel is toch denk ik wel op een groot festival staan. Dus het lijkt me echt gewoon zo fantastisch om die energie te voelen en de sfeer te kunnen neerzetten. Dus ja, dat is wel... ik durf het soms bijna niet uit te spreken, maar het is toch wel een droom.